De pokermiljonair die met Schreuder de top wil aanvallen. Haralabos Bob Vulgaris is geen naam die bij veel mensen een belletje doet rinkelen. Dat zal ook het geval zijn geweest toen Dick Schreuder zijn telefoon oppakte. Aan de lijn een Grieks-Canadese miljonair. De pokermiljonair overtuigde Schreuder ervan de eredivisie in te ruilen voor de derde Spaanse divisie. Maar wie is de eigenaar van CD Castellón nou eigenlijk? En wat is zijn plan met de club? Football Chronicles. Bob Vulgaris is geboren in Canada uit Griekse ouders. Zijn vader bezat een bedrijf in vastgoed en een Grieks restaurant. Senior was ook een serieuze gokker en het duurde niet lang voordat zijn zoon het virus overnam. Nadat Vulgaris zijn middelbare school af had gemaakt, vertrok hij met zijn vader naar Las Vegas. Omdat hij nog te jong was om te gokken in het casino, keek hij vooral naar de NBA. Hij maakte aantekeningen, bekeek hoe de bookies quoteringen aanpaste en gokte met zijn vader op ontelbare basketbalwedstrijden. Toen de Canadees zijn universitaire diploma had behaald, zette hij zijn spaargeld, $70.000, in op een kampioenschap van de LA Lakers. Een flinke gok. Maar gelukkig voor hem tilde aanvoerder Shaquille O'Neal uiteindelijk de beker omhoog. Resultaat? Bijna een half miljoen winst. Vervolgens huurde hij een wiskunde wonderkid in. Samen bouwden ze een algoritme dat kon voorspellen waarop gegokt moest worden in de NBA. In de jaren daarna zette hij soms tot wel $1 miljoen per dag in en ging hij grote pokertoernooien spelen. Hij zou naar verluid zo'n $3 miljoen verdienen met het kaartspelletje. Na 20 jaar als professioneel gokker werd de Canadees door de Dallas Mavericks aangesteld als Director of Quantitative Research and Development. Hij hield zich bezig met een analyse van het spel, het gebruik van statistieken en het voorspellen van wedstrijden. Niet helemaal nieuw voor hem, aangezien hij 8 jaar eerder al mede-eigenaar was bij een niet nader genoemde NBA-franchise en onder meer consultant was voor spelersaankopen. Zijn ervaring in de sport en het gebruik van statistieken gaf hem in 2022 genoeg vertrouwen om een club te kopen in het voetbal, CD Castellón. De club uit de derde Spaanse divisie komt uit een stad naast Villarreal in de Valencia-regio. Vulgaris wil binnen 6 jaar La Liga bereiken en doet dat door middel van slimme uitgaves en, uiteraard, het gebruik van statistieken. Zo heeft hij al flink geïnvesteerd in analyses, personeel en faciliteiten om waar mogelijk kleine voordelen te halen. Eén speler van Castellón is overigens ook mede-eigenaar. Pablo Hernández speelde meer dan 400 wedstrijden voor Valencia, Swansea en Leeds United. Inmiddels heeft de middenvelder zich als oud-jeugdspeler van Castellón ingekocht met een consortium. Met het gebruik van statistieken heeft de club al 2 ondergewaardeerde jonge spelers gehaald en het voormalig hoofd van Team Strategy and Performance van de Engelse FA aangesteld. Met dit in het achterhoofd zal ook Dick Schreuder volgens de statistieken zijn opgevallen. Na een mooie derde plaats op het derde niveau liep Castellón afgelopen seizoen promotie mis na verlies in de finale. Al met al is het een ambitieus plan van de eigenaar. Maar wie weet lukt het Bob toch om samen met Dick binnen 6 jaar het Spaanse voetbal Valhalla te bereiken. Vond je dit een leuk filmpje? Like dan deze video en abonneer even op ons kanaal.